Nou, het kan ook anders, dat dacht Ierland tijdens het Songfestival waarschijnlijk ook. Die zond een reuze echte in het woud opgegraven heks in, samen met een demon die haar vergezelde. En ze dansten en zongen heerlijk op een pentagram. Daarnaast stond een ander land een groep leernichten in die een scène in een darkroom nabootsten. Maar wie had de meest spraakmakende act? Die gingen met alle aandacht vandoor. Joost Klein, Nederland. Vind ik knap. In elk geval, het kan ook anders. Ik heb de zaterdagmiddag met Ron Offerman gemist, helaas. Maar ik ga alsnog een gedicht van hem oplezen. Een van mijn lievelingsgedichten van hem. Elk woord. Ik zal je alles laten lezen. Elk woord dat overbleef. Ik zal niets zeggen over poëzie, omdat ik daar niet veel van weet. Wat weet ik van die wetten die iedereen wil hanteren? Er liggen hier nog stapels, papier met pen beschreven. Ik zal het geen gedichten noemen, maar al de woorden zijn voor jou. En straks, aan het einde van mijn leven, zullen we huilen om het afscheid. Dan zal ik je alles geven. Elk woord dat ik ooit schreef. Ja. En dan mijn bescheiden bijdrage voor vandaag. Wereldverbeteraar. Als ik iets kan doen voor een ander, doe ik dat dan uit eigen belang. En als ik niets doe, ben ik dan bang dat ik de wereld zo toch niet verander. Als we iets geven uit onszelf aan elkander, zijn we dan gul of komt deze drang voort uit eerzucht? Hoog op de rang van roem als betrokken omstander. Hoe nodeloos vaak vertoeven we in een sfeer van misplaatste trots, door de vele complimenten voor simpelweg deelname aan het ruilverkeer, maatschappelijk gezegend door onze regenten. Doch wezenlijk verandert er weinig meer. Beloond met een lintje of een paar extra centen. Dank jullie wel.